Het is vandaag de reptielenbeurs hier in Nijmegen en reptielen kweken, vooral slangen kweken, is mijn beroep. Dus ik sta hier om en mensen informatie te geven over slangen, maar ook om ze te verkopen. Ja, kun je er eentje uitlichten die je zelf bijzonder vindt? Ik vind ze allemaal natuurlijk wel leuk, maar dit is wel een hele mooie, vind ik zelf. Dit zijn rode rattenslangen, ook wel korenslang genoemd. En het leuke daarvan is dat je heel veel verschillende kleurtjes en patroontjes hebt. Dus deze is verre van rood, dus de naam rode rattenslang klinkt een beetje raar. Maar het komt dus omdat het eigenlijk verschillende kleurslagen zijn die je met elkaar kunt combineren. Het was druk zondagmiddag in de Jan Massinkhal tijdens de tweede editie van Rexpo. Reptielenliefhebbers uit binnen- en buitenland kwamen naar de beurs om kruipdieren te tonen en te verkopen. Ja, je kan of de wereld leren kennen of je bent er wel bekend en je zoekt een bepaald diertje, ja, dan is dat mogelijk hier zo. Daisy Walstok uit Limburg is een reptielenkweker. Thuis heeft ze 372 reptielen. Zo, dat is een hoop. Waar bewaar je dat allemaal? Ja, dat zit allemaal netjes in terrariums. Wij houden ook niks in reks. Dus we hebben wel een heel groot huis. We wonen in Limburg, dus daar heb je nog grote huizen. Alle ruimtes staan vol. Wat vind je nou leuk aan reptielen? Ja, wat is er niet leuk aan? Het is net iets wat niemand anders heeft. Ieder dier is weer apart, maar ja, dat heb je dan wel bij alle dieren. Maar ja, exotische dieren, dat heeft toch niet iedereen. Het wordt vaak in een kwaad daglicht gezet, terwijl het eigenlijk helemaal niet nodig is. Het zijn dieren die heel makkelijk in gevangenschap te houden zijn. Alles is makkelijk en natuurlijk aan te passen. Mocht u zelf nu ook van plan zijn om een reptiel aan te schaffen, dan heeft Daisy nog wel een tip. Als mensen zeggen van nou, ik heb heel veel ruimte en het maakt mij niet uit wat de stookkosten zijn. Nou, ga voor een sulcata. Dit kun je nog een jaar of twee kun je dat in een terrarium houden. Daarna moet je eigenlijk een tuinhuis gaan ombouwen wat geïsoleerd is en wat zomer en winter verwarmd wordt op minimaal 26 graden en nog warmer. Dus je moet er gewoon echt ruimte en geld voor hebben. En de meest gestelde vraag bij aanschaf van een dier? Of ze dode insecten eten, want de meeste mensen zijn bang voor insecten. Waar? Eten ze dat? Nee, want iets wat niet beweegt is niet interessant.